Judo-toernooi voor G-judoka's. Finale KLF. Het is vandaag 24 november. Dit is het Pelemaasjournaal. De Wetteling zat zaterdag bomvol met fanatieke G-judoka's. Er werden deze dag 2 toernooien georganiseerd door judoschool Rudy Verhagen. In de ochtend stonden de Open Nederlandse kampioenschappen voor G-judo op het programma voor senioren. En dat is niveau 1, 2. Dat zijn het hoogste niveau. Want je hebt bij het G-judo heb je 5 verschillende niveaus. En in het niveau kun je zien hoe sterk iemand is. En de Judobond heeft gekozen alleen voor de senioren niveau 1, 2 het Nederlands kampioenschap te draaien. Na afloop van het NK vond het eigen G-judo-toernooi van Rudy Verhagen plaats. In totaal waren er 285 judoka's vanuit 13 landen afkomstig die deelnamen aan het Senshu-toernooi. Senshu is de naam in het Japans. Judo komt uit Japan en dat is de naam voor kampioen. Dus ik vind gewoon deze kanjers allemaal, net zoals die dadelijk gaan judoën, die kleine hummeltjes van 5 jaar en ouder. Het is gewoon geweldig als die gaan winnen. En soms zie je gewoon iemand verliezen, ja, staan ze nog zo te schreeuwen. En als je dat dan ziet, dan zijn er kampioenen. Er komt een hele hoop bij kijken om dit internationale toernooi op te zetten. Vrijwilligers hebben voor onder andere het transport van de sporters gezorgd en de overnachtingen en het eten geregeld. We hebben een team van 50 mensen omheen staan. Ook daar staan weer coördinatoren tussen. De een doet het vervoer, de ander doet het eten, de ander doet weer het hele toernooimanagement. Dus we hebben op dit moment gewoon een topteam. Uiteindelijk geeft het toernooi veel voldoening aan organisatie en vrijwilligers. Ja, natuurlijk als je die blije kopjes ziet van die mensen dat ze weer hier rondrennen en gewoon ziet dat ze al een verloren of gewonnen hebben. Uiteindelijk gaan ze met een mooie prijs naar huis toe en dan zie je die blije gezichtjes weer. Ja, daar doen we het voor. Dat is heel leuk en je krijgt er ook heel veel voldoening voor terug. Als je hun gezichten ziet en je ziet ze judoën, is dat heel erg leuk. En de judoka's die waren ook erg enthousiast en hadden veel zin in hun partijen. Ja, het ging supergoed. Ik ben er zeer tevreden over. En ik zie een mooie medaille om jouw nek hangen. Wat heb jij gewonnen vandaag? Ja, ik heb de 3e plaats gewonnen op de Open Nederlandse kampioenschappen. Dus je bent gewoon de 3e beste van Nederland, begrijp ik? Ja, ik ben 3e beste van Nederland. Ik heb wel vaker al prijzen gewonnen en 1 keer ben ik zelfs in het goud gegaan, maar dit is de eerste keer dat ik echt tegen buitenlanders zou moeten gaan. En als jullie gaan winnen, wat gaat er dan gebeuren? Kampioenschap, een beker. Super gaaf, hè? Heel veel succes vandaag. En dan komt er helemaal feest thuis als ik zou winnen. Ben je er klaar voor vandaag, voor het grote toernooi? Ja, ik ben er wel klaar voor. Ja, het gaat wel makkelijk worden. Voor Patrick is het judojaar nog niet afgelopen. Hij gaat in december naar Rusland toe voor een judo-toernooi. Dus dit is een goede warming-up voor jou? Ja, dat was een hele goede warming-up voor Rusland. Als ik het zo doe aan Rusland, dan mag ik zeer tevreden zijn. Uiteindelijk was de grootste verrassing van de dag voor Rudy zelf. Hij werd onderscheiden als ridder in de orde van Oranje Nassau. Zaterdagmiddag was het een drukte van je welste op de Petrusbandenschool. Voor de 5e keer werd hier met veel enthousiasme het Kinderliedjesfestival georganiseerd. Marielle Pauwels presenteerde het spektakel en zij blikt terug op een drukke en goede voorbereiding. We beginnen altijd direct na de zomervakantie met het aanschrijven van alle scholen. Alle oud-deelnemers krijgen weer een berichtje van ons dat we weer van start gaan. En zo proberen we iedereen weer warm te krijgen voor dit liedjesfestival. De kwaliteit wordt beter en eenmaal over de brug is het voor velen een mooie uitdaging. Ja, we merken dat het groeit. Het groeit niet heel hard, daar ben ik ook eerlijk in, maar het gaat eigenlijk dit jaar bijna vanzelf. We hebben de afgelopen 4 jaar, want dit is dan het 5e jaar, hebben we best nog wel ook mensen moeten vragen, kinderen moeten benaderen. Zou je het leuk vinden om mee te doen? Een beetje over de streep trekken, want als ze er eenmaal zijn, vinden ze het superleuk. Maar de weg er naartoe is griezelig en kan ik dat wel en durf ik dat wel? Maar dit jaar hebben we eigenlijk 8 liedjes vanzelf binnengekregen, dus ik vind dat groeien. Ja, super. Ik vind het heerlijk. 8 gekozen liedjes werden ten gehore gebracht. Eenmaal voor de pauze en eenmaal na de pauze.
Tijdens de tweede pauze zonderde de jury zich af om te beoordelen op diverse onderwerpen. Ja, op de performance van de kinderen en hoe ze gezongen hebben. En natuurlijk hoe ze het overgebracht hebben, of het zuiver was. Ja, het is zeker moeilijk, want ze waren allemaal keigoed en allemaal enthousiast. Dus de ene wat enthousiaster en wat losser, omdat ze meer ervaring hadden misschien. Dus dat wordt zeker lastig, maar er zal zeker een winnaar uitkomen, denk ik. Het was enorm spannend om te zien wie de eerste prijs zou gaan winnen. Wie zou met die grote wisselbeker aan de haal gaan? Inge en Noor, hey, kom erbij! De winnaars van vandaag, super. Hoe voelt dat? Heel leuk. Heel leuk. Hoe nog meer? Nou, dat is echt super vet, want je zou echt niet kunnen denken dat je zou winnen, want het is de eerste keer dat je meedoet. Dus... En wat hebben jullie allemaal gedaan om te kunnen winnen, om te gaan zingen? Heel goed nagedacht over wat we gaan doen en heel goed samengewerkt. En heel veel geoefend, denk ik? Ja, we hebben heel veel geoefend, maar soms moesten dan heel veel kinderen lachen en toen zeiden we zo van, ja, wel even serieus, want we willen heel graag winnen. Jouw moeder heeft het liedje geschreven. Ja, en wij hebben wel eerst een heel langzaam liedje, alleen nu hebben wij een iets sneller liedje gekregen. En dat vonden wij wel heel fijn. En toen hebben we gezocht naar vriendinnen die met achtergrond wouden dansen en dat zijn er deze geworden. En jullie hebben natuurlijk allemaal heel veel geoefend. Hebben jullie nog een kreet zo van kom er maar bij, allemaal tegelijk? 1, 2, 3. Kom erbij! Nee, dankjewel. In de pauze traden ook een paar TVK-artiesten op die diezelfde avond in Neer het podium op mochten om een plekje in de finale te veroveren. Uiteindelijk lukte dit de vierders, het duo Roos Leeners en Wieneke Verkooyen en Seya Moren. Het TVK-finale zal op 23 januari plaatsvinden. De TVK-finale zal op 23 januari plaatsvinden. Tot zover het Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Vrijdag is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht is er kans op wat neerslag. De temperatuur blijft steken op 2 graden. Overdag wordt het geleidelijk droog. Wel is het flink bewolkt met nog een kleine kans op een bui. Tijdens zonnige perioden wordt het 8 graden. Bedankt voor het kijken en heel graag tot de volgende keer.